De Nationale Assemblée is in reces tot en met 15 september 2021. Tijdens de laatste vergadering hebben parlementariërs van de oppositie kanttekeningen geplaatst bij de verhoogde energietarieven. Verschillende NDP-parlementariërs hebben aangehaald dat de vernieuwde en verhoogde energietarieven moorden zijn voor de samenleving. Remy Tarnadi, Tashana Loge en fractieleider Raben Parmisser gaven elk afzonderlijk aan dat de regering vooral moet kijken naar de groep die dit niet kan betalen. Vraag ik aandacht voor de verhoogde energietarieven. Burgers klagen dat deze al in juli verhoogd zijn en als klap op hun gezicht die van de maand augustus. Voorzitter, wat zal het dan verder worden aan het eind van het jaar? Verhoging elektriciteit en brandstoftarieven, voorzitter. Wil ik even vragen wat de duidelijke lijn is. Ik ken op dit moment gevallen van huishoudens die aan het prille begin dezelfde tarieven betaalden. En nu blijkt dat de ene huishouden wel bijvoorbeeld van 200 naar 600 is gegaan en het andere huishouden nog steeds 200 SRD betaalt. Ik vraag vanuit hier dat de regering hier naar kijkt, want het komt dan heel oneerlijk over ten opzichte van gezinnen die het heel moeilijk hebben. Ingekomen stuk 1306, de elektriciteitstarieven, waar we tot nu toe een onderhoud met de regering wat betreft een eerlijke kostprijs nooit hebben gehad inhoudelijk. De kostprijs, daar hebben we keer op keer gevraagd, zelfs een openbare vergadering hebben aangevraagd, niet gehonoreerd over de eerlijke kostprijs. En als we een eerlijke kostprijs hadden, daar hebt u schrijven over gehad van diverse relevante organisaties en zeker ook vanuit de NDP-fractie is de mening diverse malen geventileerd, namelijk de kostprijs is niet eerlijk, is kunstmatig omhoog. En als die met daarmee rekening was gehouden, zou de kostprijs lager zijn en dan zou de bevolking minder hoeven te betalen. President Chandrika Prasad Santokhi gaf aan dat de verschillende maatregelen deel zijn van het herstelplan en dat zij hoog nodig zijn. Dit hebben we allemaal kunnen realiseren met inkomstenverhogende maatregelen, met uitgavenverminderende maatregelen en een sociaal pakket van maatregelen om die verlichting te brengen in die samenleving, omdat de eerste twee maatregelen druk uitoefenen op de samenleving, druk uitoefenen op de burger, druk uitoefenen op de gezinshuishouding en druk uitoefenen op de werkende klasse. Dat beseffen we als regering, meneer de voorzitter. En we treffen ook maatregelen. Op verschillende momenten hebben we die maatregelen getroffen. En we gaan nu ook maatregelen treffen. Minister David Abiyamofo van Natuurlijke Hulpbronnen geeft aan dat de tarieven niet hoger zijn dan was aangekondigd. Hij vindt dat mensen meer betalen omdat zij meer hebben verbruikt. Dus die discussie moeten we vooral eerlijk houden. Vanmorgen nog iemand klaagde van ja, ik moet 1350 betalen. En wanneer ik het ga onderzoeken, ja, ik neem mijn tijd om het te onderzoeken. Ja, dan zie ik dat het verbruik 1100 kilowattuur is. Wat moet ik doen? We hebben bij de exercities, bij het vaststellen van de basistarieven, van de verbruikstarieven, verbruikstarief 1, zijn we uitgegaan, voorzitter, van 800 kilowattuur per maand. Dat wil zeggen, ook al draait u twee airco's, ook dat hebben we meegenomen in het lager verbruikstarief. Maar wanneer het verbruik hoog is, voorzitter, dan is de rekening navenant. Minister Abiyamofo zal het parlement in een andere vergadering nader informeren over hoe de verhoging werkt. Deze vergadering komt hoogstwaarschijnlijk na het reces op de agenda van het parlement.